Het Friese theaterbedrijf Buoch maakt al geruime tijd theatervoorstellingen op bijzondere locaties in onontgonnen plekken. Eind augustus en begin september reist de theatergroep met de voorstelling Oorsprong langs de Friese Waddenkust. We staan vanaf het jaar 2001, dus inmiddels 14 jaar. En dat betekent bedenkers en uitvoerders van ongewone gebeurtenissen. Dus we bedenken dingen, maar we doen ze ook zelf. Oké. Het eerstkomende programma wat jullie onder handen hebben is De Oorsprong. Dat gaat de 29e in première, 29 augustus. Wat voor theatervoorstelling is dat? Ja, dat is een tweeledige voorstelling, Oorsprong. We beginnen komende week al op Ameland en de andere eilanden met een dansvoorstelling. En de première is in Pieterburen. Dat is gecombineerd een dansvoorstelling op het Wad in de Slik. Twee dansers en het publiek wat met koptelefoon op naar de dans kijkt en een compositie hoort. En een voorstelling in het dorp. Dus dorpelingen uit Pieterburen, uit Holwert en Stroe-Oosterland bij Den Oever doen ook mee in een soort rondgang door het dorp. Een voorstelling van een uur ook. En de dans is drie kwartier. Dus een avondvullend programma eigenlijk. Nu is de Slik van het Wad is niet het eerste wat bij me opkomt als ik aan een theatervoorstelling denk. Hoe rijmen jullie dat? Nou, dat is ook zeer ongebruikelijk en in die zin past het bij Buoch. Mijn collega Kees Botman die woont op een schip en is een watvader. Die laat zich vaak droogvallen op het wat en die heeft veel met het wat en veel met Slik. Dus zodoende kwamen we eigenlijk wel op het idee om een soort belevingsvoorstelling te maken. De Waddenvereniging bestaat 50 jaar. En we werken samen met de Waddenvereniging en we dachten van nou misschien moeten de mensen het wat niet in een verhaalvorm tot zich krijgen, maar gewoon ruiken en voelen. Dus vandaar een dans op het wat met de kont op de dijk zeggen we en de voeten in de slik, koptelefoon op en naar twee dansers kijken die uit het slik voortkomen. En dat noem je een belevingsvoorstelling? Ja, beleving, want het prikkelt je zintuigen. Het is redelijk abstract. Het gaat over de oorsprong, het gaat over geboren worden vanuit het slik, de drek en zich oprichten tot mens. En ja, waar komt de mens vandaan? Wat heeft de mens van zichzelf gemaakt? En waar gaat de mens naartoe? Dat klinkt filosofisch en groot, maar we hopen dat mensen iets van die waarde van het wat ook wel een soort kraamkamer voor dieren, voor heel veel nieuw leven wordt genoemd, dat mensen daar iets van meekrijgen en iets van ervaren. De kwetsbaarheid, maar ook de mooiheid van het wat. Valt me op dat jullie toch wel op hele ongebruikelijke plekken een theatervoorstelling organiseren. Heb je daar meer voorbeelden van? Ja, we zitten heel graag op gekke plekken. Afgelopen jaar hebben we op de grens tussen Friesland en Groningen gezeten, Operatie Grensland. Dat was een voorstelling waar Friese en Groningers met elkaar op de vuist gingen. Was ook leuk op zo'n plek. We hebben Leegwater midden op de Afsluitdijk gemaakt waar helemaal niks was. Dus we zoeken graag gekke gebouwen op, vreemde plekken om daar theater te maken. Dat grensland, hè, van... Zijn de Friese en de Groningers ook echt op de vuist gegaan daar? Of? Ja, dat was wel grappig. Het was een beetje eigenlijk in de plannen van Plasterk om de provincies samen te voegen. En het was een theatervoorstelling waarbij twee theatergroepen een voorstelling maakten. En dat ging mis. Het was een soort pilotproject om die provincies samen te voegen. Uiteindelijk keerden ze zich gezamenlijk tegen Den Haag. En hadden ze een gezamenlijke vijand. En waren ze weer zeer gebroedelijk. Sloegen ze Den Haag in de pan, zeg maar. Wat staat er de komende periode nog meer op de rol? Ja, we werken samen met theatergroep Sult. Die heeft een voorstelling in Nijhuizen bij Workum, waar Krang, een locatievoorstelling, komt. We gaan de voorstelling Joopie Huisman, die gaan we in zorgcentra brengen. Die hebben we afgelopen voorjaar in het Joopie Huisman Museum gespeeld in Workum. We hebben nog een voorstelling met Ritsko van Vliet, die een voorstelling over zijn vader gaat brengen. De goochelaar Ritsko van Vliet. We gaan een voorstelling De Dweskop maken bij Burgum, de Centrale As.
We gaan een voorstelling in Amsterdam-Noord maken, waar de polder 100 jaar geleden over gelopen is. We gaan nog een voorstelling rondom de Titi en Assen maken. Nou ja, zo staan er nog wat dingen op de rol. Oké, okay. Jopie Huisman. Dat wordt pas volgend jaar, denk ik? Nee, dat wordt in oktober. Hij gaat eigenlijk in reprise. We hebben hem in afgelopen februari gespeeld in het museum. En nu gaat hij in enigszins aangepaste vorm bij zorgcentra langs. Als ik nou die affiche van Jopie Huisman bekijk, dan heb ik helemaal niet het gevoel dat het iets met Jopie te maken heeft. Nee, en dat was ook al zo. Het was eigenlijk een acteur die vanuit Workum, in Workum geboren is en zich eigenlijk in de huid van Jopie Huisman verplaatste en eigenlijk probeerde uit te zoeken van wie is Jopie nu. Dus als je de poster ziet, zie je ook een soort contour van Jopie en zie je niet duidelijk wie het is. Het is wel het beeldmerk van Jopie met zijn hoed en zijn checkje. Maar het is ook een soort zoektocht naar Jopie en liet de ware Jopie zich eigenlijk zelf zien. En uiteindelijk is de conclusie dat hij zich het meest liet zien door zijn schilderijen. Het is wel een voorstelling die jullie echt in een theater maken dus. Die hebben we in het museum gemaakt. Dus tussen de schilderijen en met grote beeldprojecties van zijn schilderijen. Dus het was wel op locatie, maar redelijk in theatrale of in een theatersetting, zeg maar. Wat is jullie verbinding met beeldende kunst? Nou, wij maken wel vaak hele beeldende voorstellingen. Kijk, als je een locatie hebt, dan is dat al een soort dwingende vorm natuurlijk. Hè? Want de locatie bepaalt eigenlijk hoe je een voorstelling ergens neerzet. Zo'n oorsprong, ja, dan heb je een einder en je hebt slik en je hebt dat beeld. We werken niet met licht of andere dingen, dus dat bepaalt het heel erg. We voegen ook wel vaak hele groteske vormen toe aan voorstellingen. De voorstelling die we in Amsterdam gaan maken, Wie Windside gaat die heten. Het gaat over die overstroming. We gaan een hele grote kerk daar bouwen van een soort staketsel. En die kerk moet onder water kunnen lopen. Dus we maken een soort landmark, een grote kerk in het landschap. Als je bij Amsterdam over de rondweg rijdt, moet je die kerk kunnen zien. Dan moet je denken van, hey, wat is dat voor object? En de mensen moeten met laarzen naar die voorstelling komen, want die kerk gaat die gaat voor een deel onder water lopen tijdens de voorstelling. Dus we willen ook een beetje beleving van de overstroming meegeven. Jullie vragen wel wat van je publiek, hè? Eén keer in de blubber en dan weer in de... Ja, we vragen wel wat. Ja, ik denk ook dat een deel van de beleving is. Je denkt ook wel vaak van, nou ja, welke dingen blijf je zelf het meest bij? En dat zijn toch vaak gekke dingen, dat een voorstelling compleet verregent. Of je staat met z'n allen ergens te wachten, of je moet met z'n allen iets geks doen. We hebben ooit met theatergroep Sult wel... hadden we een voorstelling Ajax op het strand bij Mirns en kreeg iedereen thuis een mobilisatielastgeving opgestuurd en moesten mensen voor een medische keuring voordat ze die voorstelling ingingen. Nou, dat was natuurlijk een heel gek iets, maar mensen hebben het er nog wel over van, goh, weet je nog wel van toen, oh, dat was apart. Dus we willen ook wel naast de voorstelling en het verhaal op zich en naast de beeldende kunst soms in het geheel ook wel de beleving versterken. Buurg is maar een heel klein bedrijfje. We werken altijd samen, Kees Botman en ik. En ik zit dan, Kees zegt altijd, ik ben van de dingen en Pieter is van de mensen. Dus Kees is meer voor de vorm en de techniek. En ik ga met de mensen aan de slag. En we ontwikkelen eigenlijk altijd samen de concepten. En dan gaan we beide ons eigen weg, min of meer. En in de voorstelling moet dat allemaal weer bij elkaar komen. En we werken heel vaak op locatie. En als je op locatie werkt, vind ik dat je ook mensen rondom die locatie mee moet nemen in het geheel. Dus we werken vaak met mensen uit de lokaliteit ook, die in voorstellingen een rol krijgen, een deel krijgen. Dus jullie hebben zelf eigenlijk geen theater? We hebben geen theater, nee. Dus we werken eigenlijk tussen de mensen. Hè. We noemen dat nu bij de culturele hoofdstad zo'n mooi meerskip, geloof ik. Maar wij werken altijd in de meerskip, als je het zo wilt noemen. Maar tussen de mensen en met de mensen. En we maken met de mensen. Wij zijn te gast, zeggen we wel, als wij bij mensen komen of in de buurt komen. Op een plek, daar zijn mensen, daar zijn die omgeving is er, die locatie is er. En met z'n allen maken we het zo goed.